Ik wil bij jou zijn, geschreven en geïllustreerd door Hilde Schuurmans. Pipa woelt tussen mama en papa in het grote konijnennest. Ze kan niet slapen, ook al is ze heel erg moe. Eerst kruipt ze tegen mama, maar dat voelt koud, ijskoud. Dat is niet fijn, vindt Pipa. En daarna ligt ze bij papa, maar hij rilt en beeft en dat houdt Pipa wakker. Ze droomt met haar ogen open. Was alles maar zoals vroeger, denkt ze dan. Pipa had een broer. Hij was haar allerbeste vriend. Met broer kon ze fijn spelen in het bos of in de groene weide. En dan lachten ze en ze dansten en ze zongen van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Heerlijk, het gevoel van een warme lentezon. Maar al een tijdje is broer er niet meer. Het gebeurde plots toen alle blaadjes rood en geel en bruin kleurden. Broer smulde van heerlijke bessen, sappig en rood. Maar ze waren giftig en zo ging hij dood. En sindsdien voelt mama zich als een ijskonijn en papa als een angsthaas. Er wordt er niet meer gezongen. Geen vrolijk lied, geen gelach, geen traan, niets. En soms probeert Pipa het nog eens, dan rolt ze in het gras of ze steekt een wortel in haar oor. Gewoon, puur voor de grap. En dan lacht ze, haar buikje schudt van plezier. Maar het helpt niet. Mama denkt aan broer, aan vroeger, toen hij er nog was. En ook papa doet niet mee, hij roept, pas op Pipa, oh, uitkijken, straks val je. Pipa moet blijven zitten. Ze mag alleen maar een beetje op haar worteltje knabbelen. Pipa kan dus niet meer slapen. Daarom kruipt ze elke nacht het nest uit. Ze rent dan naar de top van de heuvel waar ze de hemel kan zien. Wel 1000 sterren. En Pipa telt ze 1 voor 1. Maar vannacht ziet ze iets raars. Een ster knipt aan en uit, aan. En uit, aan en uit. Broer, gilt Pipa. Pipa ziet broer. Hij zwaait en lacht bovenop een ster. Maar daarna drijft een grote grijze wolk voorbij en weg is hij weer. Pipa haast zich naar de vijver. Ze zoekt de kikkerkoning. Majesteit, u moet me helpen. Ik wil leren springen. De oude wijze kikker kijkt op. Springen? Kwaakt hij. Konijnen kunnen toch springen? Ja, dat weet ik, zegt Pipa vlug. Maar ik wil leren springen tot in de sterrenhemel. Oké. En de kikker geeft haar goede raad en tips en dingen die ze vooral niet moet doen. En Pipa springt. Hoog. Hoger. Nog hoger. En de andere kikkers fluisteren. Wat doet ze toch? Ze grinniken. Eerst stil. Daarna luider. Uiteindelijk lelijk en luid brullend. Ze heeft vast de konijnenziekte. Lachen ze haar uit. Pipa stopt. Begrijpen jullie het niet? Ze wil gewoon bij broer zijn. Ik begrijp je, krast een stem. Pipa schrikt. Een grote vogel kijkt op haar neer. Pipa zwijgt. Niet met vreemde vogels praten, dat heeft mama gezegd. Maar de vogel gaat verder. Ik kan je toch brengen, Pipa? Pipa aarzelt. Deze vogel lijkt aardig, toch? Ze klimt op zijn rug. Hij stijgt op, hoog in de lucht. En Pipa sluit haar ogen. Nu zal het niet lang meer duren. Ze zal eindelijk bij broer zijn. Voor altijd. We zijn er, krijst de vogel. Pipa kijkt om zich heen. Hé? Maar
Dit is de sterrenhemel niet. Pipa ligt in een nest. Een nest vol met kuikens. En die trekken, ze duwen, ze willen elk een flinke hap. Voor Pipa is er maar één uitweg. Springen! Ze rent weg voor haar leven. Opnieuw naar de top van de heuvel. Pipa stampt met haar voeten op de grond. Stomme vogel! Vanaf nu doe ik het alleen. Pipa verzamelt takjes. Zoveel ze dragen kan. Daarmee bouwt ze een ladder. Dat lukt haar goed. Nog even. Niets houdt haar nog tegen. Ze is er bijna. Oei. Net niet ver genoeg. Vlug wouwt ze een vliegtuigje. En daarop schrijft ze. Ik wil bij jou zijn. Ze gooit het de goede kant op. Maar de ladder die begint te wankelen. Takjes breken af. En Pipa valt terug naar beneden. Pipa zit op de grond. Ze staart voor zich uit. Opeens weet ze het. Het zal haar niet lukken. Pipa zal nooit meer bij broer zijn. Een traan rolt over haar wang. En nog één. En nog één. Nog één. Eén. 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 Pipa kan niet meer weg. Overal water, overal zee, een zee van tranen. Alleen de overkant, die kan ze zien. De rand van het bos daar waar papa en mama zijn. En de andere konijnen. Maar Pipa, zij zit op het topje van de heuvel. Op een onbewoond eiland. Alleen. Net wanneer Pipa gaat liggen en denkt, dit komt toch nooit meer goed, komt er een bootje voorbij. Vuurvliegjes die brengen het naar haar toe. En op de boot staat er een brief. Lieve Pipa, staat erop. Geef mij een plekje in je hart. Dan ben ik altijd bij jou. Liefs broer. Pipa stapt in en de boot drijft verder. Vuurvliegjes zoemen in koor, zacht en mooi. Pipa denkt aan een liedje. Ja, dat ze vroeger zong met broer. Pipa kan nu weer giechelen om het gekke dansen van hem. En voor het eerst in lange tijd weet ze het weer. Ze houdt van broer. Voor altijd. En dat maakt haar blij. Als Pipa thuis komt, kijkt ze naar mama en papa. Ze liggen nu wat dichter bij elkaar. Mama voelt warmer. Papa bibbert niet meer zo hard. Want ook zij hoorden het zoemen van de vuurvliegjes. En ook zij lazen de woorden van broer, maar dan in hun zoete dromen. Pipa heeft nu minder plaats in bed. Toch vindt ze het niet erg. Ze pakt haar dekentje, denkt nog heel even aan vandaag. En valt daarna in een diepe slaap. Voor een nieuwe dag. Morgen.